niet. Het is toch allemaal naar comedie. En zit er niet steeds doorheen te schreeuwen als ik aan het bellen ben. Ieder waardig dat er een andere man bij was. Nou, er was nog een andere man bij je. Ik. Jij de man. Jij noemt hem opa. Ik moest toch zo snel iets verzinnen. Zie jij er schattig uit? Luister je vol. Ik heb er genoeg van. Jij stopt met dat telefonisch gelemmer. En ik verdomme nog langer als een debiele oe-tang op plat de straat op te gaan. Jij denkt toch niet dat ik zomaar een miljoen laat schieten? Fons, iedereen is al 2 dagen bezig de opdrachten uit te voeren. Koen is al op en neer naar Brussel geweest. Barbara struint alle supermarkten af om te kijken waar ze die gratis maaltijd achterover kan drukken. En jullie is dus bezig de gratis schalen rommel op de kop te trekken. Dat kan best zijn, maar ik stop er eens mee. Ik ben niet van plan om een vrouw af te laten liggen door een pol van die pubers. Onzin. Ja, sorry hoor. Maar ik heb die idiote opdrachten toch niet bedacht. Trouwens. Eduard krijgt pas echt een zoen als we beloofd zijn. Oh, geweldig. Maar ik kom op het feestje komen. Dat is zo gek. Ik kom met die vent op het spel. Kan hij van mij ook een zoen krijgen? Mijn hond maakt toch. Denk liever aan al wat geld. Denk eens aan al die leuke dingen die we kunnen doen met een miljoen. Niks. Kom zich. Hoe laat ga je met die doodgraver op pad? Nou, de familie moet er nog wat investeren.